De gemeenteraadsverkiezingen van 2026, ja, dat liep er nog een beetje viervoet. Maar bij de VVD in wat in Friesland binnen de lijn nou al heel duidelijk lussen. Want de partij had Peter Damster onwijs als lijsttrekker. Goeiemiddag, Peter. Ik mag Peter zeggen. Goeiemiddag. Ja, maar een helder boodschap, hè? Want minder praten en meer dwan. Maar wat betekent dat nou concreet voor de gemeente? En dat vrees natuurlijk Peter zelf, want ja, Damster is hier bij zijn onskoopt. Maar eerst natuurlijk, Peter, waar is Peter Damster? Want een heel veel mensen hebben misschien net iets idee waar Peter Damster is. Nee, om dat even duidelijk te maken. Ik ben een gezinsman. Ik heb 5 bijen. Hartstikke leuke en leven bijen. 8 lidsbijen. En ik werk bij de grootste winkel of interieurverzorgingswinkel van Friesland. En ja, dat is een beetje wel. En wat had je met politiek? De politiek, dat gaat al waarom. Ik ben vanaf 2010 ben ik lid van de VVD. En daar heb ik dus diverse bestuursfuncties gewoon. Voorzitter geweest, secretaris geweest. En ik ga als commissielid zitten in de voormalige gemeente Dongeradeel. En in zit ik in de schaduwfractie, nog. Maar alleen de schaduwfractie die is nog even op non-actief zetten. Dus ja, ik ga er een protest om dit om te gaan. Ja, het is natuurlijk een hele, een hele opstap, Peter, van schaduwfractie, commissies, nee, lijsttrekker van de VVD. Ja, dat is een hele grote stap en het is echt een mooie stap. Ik ben er echt heel wees mee dat ik dit dwam dat ze mij ervan vregen gaan. Ik vind het eervol dat ze dat dingen gaan, maar dit is er echt wel voor om dat nou te doen. Er moest naar je bloed in, laat het zo zeggen? Ja, er moest naar je bloed in en nou ja, daarmee ben ik dus onwezen als lijsttrekker. En we hebben een heel mooi team. We hebben een prachtige verjonging erbij gekregen. Dat jongere leden. We hebben jongere leden op de lijst kregen voor de verkiezingen. Dus dat is een hele mooie uitdaging steeds maar. Ja, in totaal staan er 8 op de verkiezingslijst. Waar is de jongste? Hoe oud is de jongste dan? Laat ik zo zeggen. De jongste die is bij mij weten 24 jaar. Ja. Zeg Pieter de Vries. En dan hebben we Jelmer Rek als jonge man op de lijst, steeds maar. Nou ja, en daarna is de oud-gediende wordt. Ja, dus van jong naar oud en elke keer weer ongeveer. Je had natuurlijk horen ideeën en mij kwam er mij er op uitkomen. Ja, klopt. Want ja, je weet in het voorstukje ook, ja, wat in zijn is, ja, je wilde eigenlijk de lot echt een beetje heger lezen. Hè? Dat is meestal in het voorstukje waar we te lezen kregen en zo. Maar hoe heeg wil je de lot lezen als lijsttrekker van een VVD? Die willen we heel heeg lezen. We willen dat er gewoon wat meer dienen wordt gewoon afspraken die maken binnen. Gebeurt het nou net dan? Nou, er worden wel afspraken maken, maar die worden ook wel eens op een lange termijn geschoten. En dat vind ik schande, want dat jet net zo. Je moet, als je wat doggen, dan moet je direct verstaan en je moet er vooruit komen. En de kwarte lijntjes, dat is echt met vergunningen bijvoorbeeld, die moeten wat sneller er doorheen. We moeten er wat meer de mensen erbij beloeken. Wat jij erbij beloeken bij bepaalde plannen. Net zeggen van, we maken eerst een plan en we lezen het dan op tafel. Dat kind van tevoren net wel. Dat vooral bij de dorpen is dat zo. Dus de stroming maakt een beetje oors, dan heeft de bericht jouwen. Ja. En hoe wil je dat dan aanpakken? Ja, dat is een ding dat mag wel even beschermen hoe we dat precies doen. Ja. Maar daar ben we nog mogelijkheden voor. Ja, nou ja, centrage, ja, dat zit er ook in. Ja. Want ja, je zei er werd een heel prettig zin eigenlijk, ja, let's say je voortsmitten. Nou, voortsmitten, er worden dingen dubbel dingen. Er zijn onderzoeken naar bepaalde dingen, die worden hier en alleen al dingen. En dan gebeurt er niks mee. Of het wordt op een lange baan gescoot. Bijvoorbeeld het Hydraulispark. Komt er weer een onderzoek. En weer een onderzoek, nou ja, we hebben met het Pamwerk hebben we dat nou ook. Weer gewoon dat ze zeiden van ja, er moet een onderzoek komen. Ja, en dan zeiden ze van ja, dat onderzoek dat willen we graag echt voor. Een parkeergarage onder de grond. Er moet zij stond voor komen en dan werd het ineens, nee, dat doen we net, maar toch hoors, ja, we jouwen 150.000. Hoe kom je ineens van die 6 ton op die 150.000? En zo binnen met volle meer van die dingen. Ja.
Ja, nou is een nadeel natuurlijk, je zit net in de rieën. Ik zit net in de rieën. Nee, VVD zijn, nee. Je hoopt natuurlijk aan ze wel weer om te komen, denk ik. Wij hopen zeker weer om te komen. En echt met meer zetels dan dat we nog hebben. Dat is, of hier. Ja, want ja, je hier zit, in je zetel, maar die is dus oerstapt naar een andere partij daar. Ja. Daar ben je haast net bang voor dat het haast weer bij de zil? Nee. Als ik al in de riet kom, ik zal net oerstappen naar een andere partij. Dat zou ik net. Maar we verwachten zeker dat we meer zetels krijgen, zodat we wat meer dwang kunnen. Ja, want nou ga ik exact om het verkiezingsprogramma van FNP, of van FNP, VVD, excuus. Ik hoor net vinden. Weet het om wie? Nou, dat verkiezingsprogramma staat op onze site, dus dat is... nou dan had ik het verkeerd zocht, denk ik. Ja, want dat is al vastheid. Oké. Had je nou één belangrijk punt uit dat verkiezingsprogramma pakken, kennen, wollen? Wat is dan voor jou het wichtigste punt? Nou, het wichtigste punt wat erbij staat is de leefbaarheid. En dan is de leefbaarheid in de dorpen en in de stad. En dat is heel breed. En dat kan je heel breed beschrijven. Bijvoorbeeld elk dorp een stritje erbij. Dat is een ding. Zodat uiteindelijk de huizenbouw kunnen verouderen en statuswoningen. Zodat de mensen die in het dorp blijven, die direct blijven kunnen. Ja. En dat mensen al uit het dorp wijken om te studeren. En daar is het belangrijk dat we de ondernemers direct bij behoeken. En dat er gewoon meer dingen wordt, zodat we de jongeren en ik weer omkomen. Nee, die dorpen daar. Dus elk dorp een straatje erbij, dat is een hele mooie... Het wenjen is voor jou eigenlijk prioriteit, zou ik zeggen. Ja, en bereikbaarheid ook. Want dat natuurlijk ook weer. Maar ja, je zit natuurlijk ook nog maar die roemwij om overal. Maar dan ga je nog zitten van in je belofte aan de verkiezer, die het aanstaan stemt. Ja, wat wil je hun beloven? Wat er gebeurt zal? Wij je echt van inzetten zullen? Ja, een belofte is moeilijk te mijten, zeker nou op dit moment. Maar als ik één belofte dwang ken, is dat ik nooit uit de wijk in zelf van een goed gesprek. En we zullen net één uitsluiten daarbij. Nee. En de kandidaatlijst die ga je echt al inleveren, denk ik. De kandidaatlijst is inleveren. Alles is clear. Ja. En stel voor dat je hoeft jou hier waarom zorgen, wist je de VVD dan in je eigen? Op een beter pijl dan dat we nou staan in ieder geval. En we hopen dat we, als we in de riet komen, dat we zoveel zitten hebben dat we regeren mee in een coalitie. Dat je een voetsmeidje kan hebben. Absoluut. Ja. Peter Damser, tegen dank ga je even vast binnen. En tegen dank, want dit is wie eigenlijk jouw eerste gesprek als listloeker. Ja, dit is wie mijn eerste gesprek als listloeker. En dit wie ik het eerste gesprek op een radio. Omdat ik de hoofd had en de zenuwen die gieren door mijn keel. Ja, maar je bent een goed roman gehaald. Dat zal mij rekenen. Ja, dankjewel. Tegen dank en succes met alles. Dankjewel.